Eerste mee in de baan betreft catalogus nummer 140, Trista van Markstraat. De vader Tjalle 454, de moeder Frida van Markstraat. Moedersvader Jacob 302. Kokker, maatschap Hofstee in Gorredijk en een eigen bij Overijssel en Hofstee in Hoogstenzwaar. Driejarigen stappen niet rond in de groep, gaan direct individueel keuren. Dus nummer 52, of in ieder geval rubriek 5A, 52 tot en met 59. Mogen met spoed naar de baan komen. En we doen niet zoals bij opname dat ze allemaal eerst rondstappen. Nee, we gaan direct individueel starten. En inmiddels hebben we de eerste twee banen in de baan, zowel in baan 1 als in baan 2. Baan 1 komt nummer 57 binnen. Jinne T. van Sessing. Stemmerrie uit de combinatie Tiede maal Mijnse. En de fokker-eigenaar is de familie Tang. Nummer 57 stelt zich op voor de jury in baan 1. In baan 2 zien we rondstappen Trista van Markstraten, een dubbel A Stermerrie. 8 jaar oud. De vader is Tjalle. En moedersvader is Jacob. Rijtsma en Hofstee uit Hoornsterswagen zijn de eigenaren. De fokker is de maatschap Hofstee uit Gorredijk. In baan 2 nummer 140 Trista van Markstraat. In baan 1 keuren we rubriek 5 aan de driejarige Stermerries. Dit jaar de eerste premie behaald.
een locatiekeuring of een stamboekkeuring of een fokdag. En gaan vandaag natuurlijk boven proberen misschien wel het fel begeerde voorlopige kroonpredicaat binnen te halen. En dat geldt natuurlijk ook voor de 7 jaar en oudere stermerries. En bij de 7 jaar en ouderen hopen we vandaag natuurlijk ook een aantal merries te krijgen die het modelpredicaat of het voorlopig modelpredicaat binnen gaan halen. Inmiddels 59 in baan 1, 59, Lot van de Wijnkade. Dubbel A stermerrie, de combinatie Menne, Mal, Tjalle. En de fokker-eigenaar is Willem Logos uit Ederveen. Nummer 59 staat opgesteld in baan 1. En in baan 2, 138, Maaike van de Kroeplan. Jonge Reinder 452 uit de Sulken. Sterpreferentie 4, sterwaarde afstandingen. Moedersvader Pokker 403. Fokker J. Elzinga en I. Elzinga van der Heide Koostille in Eigeloon bij G. en Prinsen en mevrouw N. en Visser in Boerenslaan. De nette e-book-score van 77 punten. De 10 jaar oud Maaike van het Kroeplan. Reinder 4 Wokke.
Dat was de drafpresentatie van de 138, de rijder van Bokken, Maaike van het Kroenland. Jansje van Pankoeken, nummer 52, komt 1 baan heen. Jurre Maalbeert, de fokker-eigenaar is Mogen Leijendekker uit Witmarsum, nummer 52, 52, staat in de baan. En hier in de ring 237, mooie dame van Kreterenhof. De Waalse Jerke 434. De moeder Walsdame van het Oostende, standboek van Lammert 62. En daarvoor vinden we nog de beroemde Perel van het Zuid, met de fokkerij van Sipke Durf, de oude fokker, die natuurlijk allemaal wel kennen. In dit geval fokker van deze mooie dame, mevrouw A. van Vervoer, de kok. Hello, en de eigenaar is de P. de Haan in Beest. En een mooie rijproef score in de IBO van 82,50. De tweede trouwronde van mooie dame van Kreterenhof. Keurig gemosterd door het team van de Nieuwe Heuvel. Waar natuurlijk ook Jerke jarenlang stond. Een thuisbasis had op de Nieuwe Heuvel in Lunden.
Ring 2, 135 voor de jury. Griet van Dijk Mania Staten. Sterk Sport, Triple A. De vader is Beert, 411. Moeder Tjitske van de Zonschade, een sterkdochter van de drievoudige kampioen ijskeur Volkert 353. Fokkerenaar DB Dijkman in Marsen. En een mooie score van 83,5 punt in de IBO-proef. Kindje van het Brillenhof. Stermerrie uit de combinatie Hette al Uldrik. De vakker is familie Willems van de Meerakker uit Hunsel. En de eigenaar is Stoeterij Boszorg uit Sint-Antonius. Nummer 53 staat opgesteld in baan 1. Ring 2, Suriname, Oude Sterrenbesch, 139, Theodora P. Ster, dubbel A. De
vader Spikkel 74. Moeder Maxima P. Sterdochter van Olle 376. Fokker A. Pen in Blesdijken en in eigendom bij A.J. Halman in Luinjeburg. En inmiddels hebben we nummer 58, 58, baan 3, baan 1, sorry, de 3-jarige merries. Chiara van Zomerstaten, stemmen combinatie Johannes Maal Dikke, Fokker is Zomerstaten BV Mijns-Herenland. En de eigenaar is de heer Cor van Engelenhoven uit IJzendoorn. Nummer 58 staat opgesteld in baan 1. De drafpresentatie van 139, 139, Theodora P.
Voor de jury, ring 2, 136, Lellabel van Leemania staat. Sterrenmedie van vader Schalke 397 uit Nan Abel van de Zonstraten. En die is hier van Jasper Mies 66. Fokker, echtpaar Dijkman van Rossum. En in Nederland bij de Dijkman in Marsen. 136. Misschien iets later gearriveerd, natuurlijk ook bijzonder welkom. We zijn begonnen om 8 uur in de tweetal keursbanen vandaag. Ring 1, de 3-jarige sterrenmeisjes en in de ring 2 de 7-jarige oude sterrenmeisjes. Nummer 54, inmiddels in baan 1, 54. Juweel van Wetterzicht, de sterrenmedie uit de combinatie Timmermal Sapen. Fokker is Gert van Dijkhuizen en Margriet Grigioen uit Volga. De eigenaren zijn mevrouw M. Akkerman uit Oldenborn en J. Akkerman uit Sint-Jacobi-parochie. Nummer 54 staat in baan 1. Verliezersverzoek naar de hoek bij ring 2 om vanuit de zijkant ook de extra aantal jaren. Ah, goed zo aan. Je bent goed pakken, was even de test. Dat was Lellabel van de Leemania staat. Vervolgen we hier in deze ring met 142. 142. Uniek Prinseske. Ster triple A. De vader Sjalle. Sport elite preferente. Triple A. Oud-kampioenshengst. Uit de Prinseske van Lutkepijn. Sterren van Rindert. Fokker A. Vinnema in de geest. En ieder visie in Oosterwolde. Met een menproef van 87 punten.
Ring 241, 141. Deelwinnaar van het spoor, dat is Albin 64, sportpresident Triple A. Moeder Elisabeth van het Oorlogsterk, van Albert, 445. Fokker Winterse Volvo, meneer bij Janine Venema, Peter Terpstra van Midsland. Nummer 56, baan 1, Linde van Stalsemagen, sterrenmediator, combinatie Marcus van Aldries, fokker-eigenaar, familie Pietsemagen, Rotterdam. En deze hond heeft nog de 83,5 punten in de IMO Tuigbus. Dan gaan we zo dadelijk hier in de tweede opstappen met de eerste groep, 7 jaar en oude sterrenmedia. En natuurlijk benieuwd naar de voorlopige volgorde van het tal. En de volgende groep, de 7 jaar en oude sterren, vanaf 143 tot en met 150 kunnen ze dan alvast gereed maken en naar de voorstelling komen, zo dadelijk. De laatste van de first groep, 7-year-old, Stardust.
Iepske, 7 jaar oude sterrenmerrie. Ben in de aanslag. De volgorde voorlopig 135, 137, 142, 140, 141, 138, 136 en tenslotte 139. Ik herhaal 135, 137, 142, 140, 141, 138, 136 en 139. Inmiddels stappen in baan 2 de eerste groep oudere merries rond. Maar gaan we ook in baan 1 rondstappen met de rubriek 5A. De eerste groep 3-jarige merries. We gaan even kijken of het allemaal lukt met de voorbrengers. In ieder geval de volgende volgorde willen we in baan 1. Nummer 57. Nummer 59. 56, 52, 58, 54 en 53. Dus nogmaals 57, 59, 56, 52, 58, 54 en 53. '57, '59, '56, '52, '58, '54, '53. Altijd een spannende rubriek. De jury is eruit. Voor de bespreking geef ik het algemeen woord aan de woordvoerder van de jury, in dit geval mevrouw Sabine Zwaga. Goedemorgen allemaal, mede namens mijn collega's Piet Bensma en Bob van der Meulen op deze vierde en laatste dag van de centrale keuring. In deze baan keuren wij de 7 jaar oude merries en we beginnen met de stermerries. Ik zal ze van onder naar boven toelichten. Het zijn allemaal eerste premiepaarden. We beginnen hier op de centrale keuring weer opnieuw en volgens de lat van de kroonverklaring, waarbij zowel het exterieur als de beweging aan hoge eisen moeten voldoen. Catalogus nummer 139 is een merrie met voldoende jeugduitstraling, merrie die veel behang heeft, een mooie halsvorm, merrie die misschien iets gerekt aandoet, voldoende bovenlijf, goede kruisligging. De merrie zou in stap meer gelijkheid mogen tonen. In draf toont de merrie voldoende beentechniek, zou daarbij iets meer oprichting mogen tonen. Merrie wordt niet voorlopig gekroond, maar bedankt voor de presentatie vandaag op dit erepodium. Dan gaan we verder met catalogus nummer 136. Een 11-jarige stermerrie die ruim voldoende rasuitstraling heeft. Een merrie die iets sterker in de aansluitingsvermogen zijn. Voldoende kwaliteit B-merrie heeft. In de stap zou ze iets meer ruimte mogen hebben, iets meer mogen aansluiten. De draf heeft voldoende balans. Ook deze merrie bedankt. Geen voorlopige kroon vandaag, maar wel een goede presentatie neergezet. Catalogus nummer 138 is een merrie met voldoende jeugduitstraling die iets hoogbeeniger zou mogen zijn.
Merrie is iets naar voren gebouwd. De stap is actief en tandmatig. De draf heeft voldoende techniek. Ze zou die techniek nog iets meer mogen zetten naar gedragenheid. Geen voorlopig kroon vandaag, maar wederom bedankt hier voor de presentatie. Catalogus nummer 141, een robuuste merrie. Merrie met een goede bovenlijn, zou iets opwaarts gebouwd mogen zijn. Merrie zou in de stap, die is wat kwetsbaar, zou ze meer regelmaat mogen laten zien. De draf, goed achtereen gebruik, ruim. Merrie die vanwege de stap niet in aanmerking komt voor kroonverklaring. Dan catalogus nummer 140, een hele royaal ontwikkelde merrie, die een hele fraaie halsvorm heeft. Merrie die voldoende bovenlijn heeft, het kruis zouden we graag nog minder hellend zien. Merrie die goed stapt, met veel lichaamsgebruik en veel ruimte. Merrie heeft voldoende zweefmoment en balans in de draf. Merrie heeft een test afgelegd van 78 punten en wordt vandaag kroon verklaard. Catalogus nummer 142 is een zeer typische merrie. Veel behang, één hoofd, mooie halsvorm. Merrie beschikt over een goede bovenlijn. Kruis zouden we misschien iets meer ter helft willen zien. Merrie heeft spijkerhard beenwerk, achterin wel wat samenbenig. Merrie stapt met voldoende tact, draaft lichtvoetig met veel trit. Deze merrie heeft een triple A-score behaald en wordt vandaag ook kroon verklaard. Dan neem ik het even overeen. We gaan meteen door in baan 1 met de 3-jarige meldings en daarvoor geef ik het woord aan. Ik ben nog niet klaar, denk ik. Sorry. Catalogus nummer 137. Hoogbenige merrie, veel behang, veel statuur, goede kruisligging, royale schouderpartij. Merrie stapt tandmatig, zou iets meer ruimte mogen tonen in die stap. Draaft goed op eigen benen, met voldoende balans, goede houding. Merrie ook die al een triple A-score heeft en vandaag ook kroon wordt verklaard. Gefeliciteerd. En dan tot slot het kopnummer, catalogus nummer 135. Merrie veel uitstraling, met een hele fraaie halsvorm, heel mooi helder oog erop. Merrie die goede bovenlijn heeft. Voldoende kwaliteit beenwerk heeft. We zouden Merrie misschien iets minder week gecoacht zien. Merrie stapt heel goed, ruim en krachtig met veel lichaamsgebruik. Toont in draf goed achterbeengebruik met veel schakelend vermogen. Deze Merrie die heeft ook een triple A-score, wordt kroon verklaard en deze Merrie wordt ook uitgenodigd voor de modelverklaring vandaag. Gefeliciteerd met de behaalde resultaten. En nu mag jij, Dick. Dankjewel. Ja, ik begreep het niet helemaal. Dankjewel, Sabine. Maakt niet uit, de eerste keer. Ik geef het woord aan Corrie Terpstra in baan 1. Ja, bedankt. Goedemorgen. Dan gaan we door met de uitslag van rubriek 5a. De eerste groep 3-jarige stermerries voor eventuele kroonverklaring. We beginnen met nummer 53, een merrie met voldoende ras die een lange hals heeft, die in de bouw toch iets de jeugd mist. In de bovenlijn voldoende sterk is met een lang kruis. Het beenwerk is van een goede kwaliteit, ook iets gehoekt in het achterbeen. In stap mist deze merrie vandaag toch de regelmaat en de tact is kort lang. In de draf maakt hij veel ruimte, kan goed schakelen, zal iets meer ruggebruik mogen laten zien. Deze merrie wordt vandaag geen voorlopig kroon.
Dan nummer 54, met die iets langgeleidere kan zijn, wel voldoende ras heeft, dat iets edeler in het hoofd mag zijn. Met die met een sterke bovenlijn, is voldoende in de kwaliteit van het beenwerk. De stap is hier iets kort, zou iets meer ruggebruik mogen laten zien in de stap. In de draf heeft hij voldoende kracht, maar loopt iets te hoog in het ritme, zou iets meer balans mogen laten zien in de draf. Ook voor deze merrie geen voorlopige grondverklaring vandaag. Nummer 58, een hele jeugdige merrie die veel front heeft, ook een merrie die evenredig gebouwd is met voldoende voorbeenlengte. Ook een goede bovenlijn, zoiets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk is van goede kwaliteit, terwijl iets sabelbeen in het achterbeen. In de stap is hij voldoende qua lengte, maar zou iets meer ruggebruik mogen laten zien. Ook in zijn bewegingsafloop is hij iets Frans voor. In draf laat hij een hele goede draf zien met veel ruimte, loopt ook mooi in balans, maar vanwege de beperktheid in de stap ook geen voorlopige kroonverklaring vandaag voor deze. Dan nummer 52, voldoende langgeleide merrie die iets rijker in zijn rasuitstraling kan. Wel een hele lange hals heeft, maar daarbij de opzet wat mist. Merrie met een goede bovenlijn, ook goede kwaliteit beenwerk. In de stap laat hij een takmatige stap zien, maar zou iets meer krachtiger kunnen doorstappen. Deze merrie is correct in zijn bewegingsafloop in het voorbeen. In de draf laat hij veel ruimte zien met een goede buiging in het achterbeen. Maar zou iets meer lichaamsgebruik en balans mogen laten zien in de draf. Ook geen voorlopige kroonverklaring voor deze merrie. Dan als derde geplaatst in deze groep nummer 56. Merrie die wel iets jeugdiger kan in zijn rasuitstraling, wel heel veel ras heeft, mist iets te lengte in het voorbeen. Is goed gesloten in de bovenlijn, beschikt over heel droog en hard beenwerk, heeft royale hoeven. In de stap laat hij veel ruimte zien, ook een goede tak in de stap. In de draf heeft hij een krachtig achterbeen, kan goed schakelen. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroonverklaard. En dan willen we de twee kopnummers, nummer 57 en 59, graag uitnodigen voor de kampioenskeuring vanmiddag. Ook deze merries zijn voor 59 is het een definitief kroon en voor 57 een voorlopig kroon. Vanmiddag worden deze merries ook verder toegelicht. Dankjewel Corrie voor de toelichting van de eerste groep 3-jarige merries. Met op kop nummer 57. En daarnaast nummer 59. Deze twee voorlopige kroonmerries zien we vanmiddag ook terug voor het kampioenschap 3-jarige merries. Daarnaast nummer 56 voorlopige kroon. Dan krijgen we nummer 52, 58, 54 en 53. Natuurlijk prachtige merries.
maar net niet het kroonpredicaat haalde. Natuurlijk dit jaar op de keuring al een geweldige eerste premie behaald. En dan gaan we zo genieten van een ereronde. We wachten even dat de lintendame even plaats midden in de baan. Gaan we genieten van een ereronde. Fokkers en eigenaren van harte gefeliciteerd. Kan ik snel tussendoor even 143 nog voorstellen. Veren van Wilste Pracht. Een Wieberg 464 maar Jasper Fokker-eigenaar J. Pracht in de Wilgen. Een mooie score van 84,50 in de Nieuwe Rijnbroek. En vandaar natuurlijk ook die sport triple A score. Tweede groep, 3-jarigen zo dadelijk aan de beurt. De ring 1. En wij zijn begonnen met de tweede groep, 7 jaar en oudere sterren. 143, 59, Veren van Wilste Pracht, 56 is also preliminary crown. And then event 7A, on top 135 is a crown mare, 137 is also crown mare, and both mares will join in the championship later En in today. baan 1 gaan we verder. 2 more crown mares in this event, number De volgende 142 groep, 3-jarige and merries. 140. Nummer 60 komt volgens mij in de baan. Ja, Lieke RR Sterma, merrie uit de combinatie Marcus van Tjalle. De fokker is R. Rijngaard uit Sint-Nicolaas Gaar. En de eigenaar is L. Venje van de Lijn uit Garij. Nummer 60 Wilson in baan 1. Hier voor 148. 148, Yveske van JHV. De vader is Heike 482. De moeder Teertske van de Hameren. En die is van Frits. Fokkerij naar JHV in Garij. Mooie scores. 84 punten. 84,50 punten voor de ABFP onder het zadel. En aangespannen totaal 89 met een tuiggroep van een 8. Imponerende cijfers derhalve.
Ja, de blauwe en de blauwe. Die blauwe. Ring 2, categorie nummer 147, Barbara Ster de Bois. Stand af van vader Bartelen 472, de moeder Gelda van de Vestahoeve, Fokkerij de Vries in Stergera, een IBO-proef van 77 punten. 147. Nummer 62, Janke LW. Stem in deze combinatie Johannes Jalt. Vakker-eigenaar familie Lunema uit Witmarsen. Nummer 62 staat opgesteld in baan 1.
En dat was 147. De volgende. ...144 hier in ring 2. Wopke Sterk A. De vrouw Sommer 74. De moeder Ulkje E. Sterrendochter van Andries 415. Fokker J. Siegers in Leutingen Wolde in Elgendom bij Hendrik Eppinga te Oudermeerdum. ABFP van 73 punten in aangespannen 74,5. 144. Nummer 61, Joy van der Meijkade. Dubbel A, Stermerrie. De vader is Kidde. De moeder is de dochter van Pier. De vakker-eigenaar is Willem Lokhorst uit Ederveen. Kom dan weer een beetje, jongen, dat bouwt eens, ja. Nog maar de doorgaan. Geef er geen niet er wel in. Nee, Rotterdam.
Ring 2, 145, 145. Wienvrouw van stal Aurelia, ster. De vader Hessel 84. Moeder vrouwtje van stal Aurelia, ster preferente prestatie. Fokkereigenaar mevrouw L. Dijkstra Sielinga, B. Dijkstra in Oudschoot, tevens eigenaar. Nummer 66 in baan 1, Laurine W. van der Sprong. Stemberry uit de combinatie IJzermalweert. De vakker-eigenaar is mevrouw Haven van Kempen Elversen uit Rijkenvoort. Nummer 66, Laurine W. van der Sprong. Staat opgesteld in baan 1 bij de rubriek 5B, 3-jarige merries.
149 hier in ring 2. 149. Wilhelmina van Dijk Maria staat. De vader is Albert 419. De moeder Meidertje van de Zonschade, kroon, preferent en prestatie, dubbele A. Fokkerwinnaar DB Dijkman in Marsen. Een inboek bij Proef met 69,50. Ja. Nummer 67 in baan 1, Laura van der Middengras. De vader is Timmen. De moeder is Boukje van de Wijkade, een sterfdochter van Jisse. Fokker is J.A. Ammerlaan Maarsen. En de eigenaar is mevrouw A. Duiven Lettinga uit Hartwerd. Nummer 67, Laura van der Middengras in baan 1.
Ring 246, 146. Jip van Nico Stevens. De verleiders boven het 4-7. Regie Boszorg. Fokker. J.R.N. van de Boogaard. Weer in de eigen omgeving van Rossum over Assel. Met een nieuwe rijden van 78,5. Ja, in de herkansing 146 zou je bijna willen zeggen 146. Jip van Nico Stevens, de maar Volker van Geef van Rossum in over Assel. Nummer 65 in baan 1, Ivan van de Keppelse straat. Stemmer die uit de combinatie Mijntje-Malonne. Fokker-eigenaar is S.A.R. Putman uit Laag-Keppel. Nummer 65, inmiddels weer in baan 1 bij de 3-jarige Mennies. Even een verzoek van Jong KFPS, als u zich heeft opgegeven voor de meet and greet, graag even melden bij het Jong KFPS. Nou begint zo een clinic, dus graag melden bij de stand van het Jong KFPS, als u zich heeft opgegeven.
Ik ga een t-shirt doen, een dikke trui en een jas. T-shirt en een jas. Ja, koude vinger. Ring 2 voor juni 150 voor de 15 Sierra Chamina AB. De waardes Alwin 469, moeder Chamina AB, sterrenhoofd van Bente 412, Fokker Apothekers Brouwer Jelsen, en eigenlijk bij mevrouw G. Schalkbeek, Landerij Maarsen. Een inboxscore van 97,50. En dat is de laatste 7 jaar oude stem mee uit deze tweede groep. Nee, die is krop. Nog vervolgens de traditieprogramma in 2 met de kroonmeisje beginnen met de rubriek 8a. En die vindt u op pagina 122. Voor 64, de lente van de Ridderdiek. Alwin. De stemmerie van Bartelen. Fokker-eigenaar is mevrouw A. Duivenlettinga uit Hartwet. Nummer 64 staat opgesteld. In baan 1, rubriek 5, 3-jarige Melis. Ja, om dan weer reis te betekenen. Ja. Dus het is knap. Knap behind. Je zei, oh my god. Ja, dat knap shit. Nee. Ja, ik vind wel. Uiteraard 8b. In plaats van 8a straks met de kroonmeisje. En 8b begint op pagina 123. En dan gaan we zo dadelijk hier in de tweede paar tanden zetten in deze tweede groep. De 7 jaar oude sterrenmelis. En benieuwd uiteraard naar de motivatie van de jury.
Verder. Goed zo. De groep, de tweede groep, oudere sterreners kunnen aantreden. Schrijft u maar weer eventjes mee. 146, 147, 148, 144, 149, 150, 145 en 143. Ik herhaal ze voor u. 146, 147, 148, 144, 149, 150, 145 en tenslotte 143. Ik hier bijna op play De mooie groep. Zijn zeer benieuwd uiteraard naar het jurycommentaar zo dadelijk. En of en hoeveel er eventueel een kroppredicaat kunnen verdienen. En een vriendelijk verzoek aan de Romeinen uit het publiek 8B om deze ook geregeld te hebben zo dadelijk richting de voorstelling. Melden ze zich even bij ons de rijkheid ingaan. Nummer 63 in baan 1, rubriek 5B, 3-jarige merries, Cora van Bijntem, nummer 63, 63. De vader is Tiede, de moedersvader is Ulrik, de fokker-eigenaar is de familie Hilliger uit Bijntem. Nummer 63 in baan 1. En onderweg zijn de heer Van der Meulen en Bergsma en mevrouw Zwaga onderling nog aan het discussiëren. Aan die natuurlijk volledig bewust van de verantwoordelijkheid in deze. Het moment is daar. We gaan met veel genoegen luisteren naar het commentaar bij monden van juryvoorzitter mevrouw Sammy Zwaga. Ja, dank u wel. De tweede en laatste rubriek, 7 jaar en oudere sterrenmerries. Wederom een mooie groep paarden die zich allemaal weer goed hebben gepresenteerd. We beginnen met catalogus nummer 143. Merrie met ruim genoeg rasuitstraling. Merrie die een sterke lendenpartij heeft, die iets opwaarts gebouwd zal mogen zijn. Merrie zou in de stap is wat kwetsbaar, zou meer ruimte mogen hebben. Draf heeft Merrie mooi gebruik van het voorbeen, zou er weer meer ruggebruik mogen tonen. Bedankt voor de presentatie, maar geen voorlopige kroon meer.
met catalogus-nummer 145. Merrie die iets rijker in de rasuitstraling zal mogen zijn. Merrie die gezegend is met een hele goede bovenlijn. Merrie stapt resoluut, soms wat ongelijk achter. De draf heeft Merrie een goed achterbeengebruik. Zouden wij iets meer lichaamsgebruik mogen tonen. Een hele correcte eerste premiestijl Merrie, maar ook geen verlopen kroon vandaag. Dan komen we bij catalogus nummer 150. Merrie met veel behang. Merrie die iets opwaarts gebouwd zal mogen zijn. Merrie die voldoende ruim staat, maar soms nog moeite heeft met de tak daarin. De draf was voldoende. Deze Merrie die wordt geen voorlopige kroon. Daarin zou ze in de bouw en in de stap wat meer mogen overtuigen. Dan catalogus nummer 149. Merrie met veel grond, mooie halsvorm. Merrie die in de lentepartij wat sterker zou mogen. Beenwerk droog, de stap is kort en kwetsbaar. In draf heeft Merrie een mooi voorbeengebruik, zouden wij meer in verbinding mogen lopen. Deze Merrie had geen toereikende test en exteriormatig zou de Merrie niet meer staan, maar in beweging komt de Merrie tekort aan de hand voor voorlopige kroon. Dan gaan we verder met catalogus nummer 144. Merrie met ruim voldoende rasuitstraling. Merrie met een sterke bovenlijn en een hele sterke lendenen. Goede kruisligging, royale hoeven. De Merrie stapt kordaat, sluit goed aan met het achterbeen bij het voorbeen. In draf toont de Merrie een mooi voorbeengebruik. Deze Merrie heeft geen voldoende test, maar die overtuigt ons wel zodoende dat hij het nog een keer mag proberen. En die wordt voorlopig kroon verklaard. En u mag best applaudisseren, want dat is het ene hoogste predicaat hier voor de Friese Merries. Dan gaan we verder met catalogus nummer 148. Merrie met statuur. Merrie die hoogbenig is. Die een samenbeen achterbeen heeft. Merrie die droog beenwerk heeft. De stap is kordaat en met veel souplesse en ruimte. In de draf toont de Merrie vermogen, voldoende opwaarts. De Merrie heeft een triple A-score en wordt daarmee kroon verklaard vandaag. Ja, bij de 3-jarige en dan op catalogus volgorde, oh ja, nee, dan 147. Op catalogus volgorde de catalogus nummers 147 en 146. Beide Merries kroon. Beide Merries uitgenodigd voor de kampioenskeuring. En beide Merries uitgenodigd voor de modelverklaring. Gefeliciteerd! Dankjewel. En uiteraard het nodige enthousiasme langs de kant. 3 maal kroon en 1 maal verloopte kroon. Mooie score van deze tweede groep. 7 jaar en oudere stemmensen. Tweetal uitnodigingen voor de kampioenskeuring alsmede voor de modelverklaring. Het zonnetje schijnt. Wat wil je daar nog meer? Dik naar jouw woord. We krijgen de volgende groep 3-jarige Merries binnen. Running 5B, nummer 62 voorlopig op kop. Daarachter 64, 65, 67, 60, 63 en 66. Dus 62, 64, 65, 67, 60, 63 en 66. Nog even het woord aan Sabine Zwagewaard.
Nou, we hebben aparte procedures hier op de centrale keuring, met name voor de 7 jaar en oudere paarden. En ik heb net gezegd dat de kopnummers uitgenodigd worden voor de kampioenskeuring. Maar we gaan in de modelverklaring, daar gaan we de paarden uitzoeken die uitgenodigd worden voor de kampioenskeuring. Duidelijk, dankjewel. En uiteraard aan 144 en 145 uit deze groep het verzoek om zich te melden zo dadelijk bij de dopingcontrole. 144 en 145. Die worden vriendelijk verzocht zich te melden bij Nieke Bakker ten behoeve van de dopingcontrole. Dan nummer 60, een hele royale langgeleide merrie met veel rasuitstraling, ook edel in het hoofd. Is voldoende in de bovenlijn, zou iets minder hellend in het kruisboom zijn. Het beenwerk is correct gesteld, maar zou toch meer kwaliteit mogen tonen. In de stap is hij voldoende takmatig, maar mist daarbij iets het lichaamsgebruik. In de draf laat hij voldoende ruimte zien, zet het voorbeen heel ruim weg, maar zou het achterbeen meer onder de massa mogen brengen, dus meer draven met een dragend achterbeen. Deze merrie wordt ook geen voorlopige kroon. Dan nummer 67, we hebben hier iets jeugduitstraling mist. We hebben met voldoende front ook een goede sterke bovenlijn. Men is beschikt over hard en droog beenwerk. In de stap laat hij een goede takt zien, ook een hele resolute stap met voldoende lichaamsgebruik. In draf toont voldoende oprichting, heeft heel goed achterbeen gebruik met veel kracht en ook veel buiging. Deze merrie wordt vandaag volop. Timer hem maar. Gefeliciteerd jongens, doe je ook hè? Nou, dan zijn wij het ook of niet? Het is er zo met 2 hé. Ring 2, de eerste kroonmerrie. 154. Nummer 65, merrie met voldoende rasuitstraling door veel front, die wel iets edeler in zijn hoofd kan. Men zou een iets schuinere schouder mogen laten zien, met wel een hele sterke bovenlijn. Je ziet ze hellend in het kruis. Men is beschikt over droog beenwerk met hele royale hoeven. Deze merrie laat een hele goede, ruime en takmatige stap zien met veel lichaamsgebruik. Ook in draf laat hij heel veel kracht en een goed zweefmoment zien. Ook deze merrie wordt vandaag volop gekroond. Nummer 64 krijgt een uitnodiging voor de kampioenskeuring, is ook volop gekroond. En hetzelfde geldt voor nummer 62, ook volop gekroond met een uitnodiging voor de kampioenskeuring. Dankjewel Corrie voor de uitleg van deze groep. 62 en 64 zien we vanmiddag terug bij het kampioenschap 3-jarige merries. 65 en 67 ook voorlopig kroon geworden. En natuurlijk ook 60, 63 en 66. Ontzettend bedankt voor de deelname. Een groep hele mooie merries. 3 jaar oud. Altijd weer afwachten dit jaar of op een locatiekeuring of op een fokdag. Sterk geworden, maar hoe staan ze dan in september er nog voor? Dat hebben we vandaag nu gezien. Prachtig. We gaan ook weer snel door met de volgende rubriek 5C.
En hier in de ring 2 is op dit moment 154, 154, Wonnetje van de Zonne van Henk Alwin verzegeld uit de sterbrief uit de Corine gezet. Dus gaat het belangrijk die Fokker Johan Onderdijk in Zwolle in de eigen bij Vliegenstal van HNV in Aalst. En een nette score van 80 punten in de Johan Rijnbrug. Dan staat er heel hinderlijk op het terrein, het achterterrein voor de klep van een vrachtwagen een auto, het lijkt mij een Mercedes, met kenteken K099 XP. K099 XP. De Mercedes wagen is snel van deze heeft te plaatsen. And 67, those 4 horses preliminary crown. Publiek 8B, baan 2, 153, 153, Zonka, Spartel 74, Willem B, sterrendochter van Beert 411, Fokker Eiland in Oosterend. WFP 177 punten en een aanspan 73,5 met een 6,5 voor de duikproef. In de baan 1, Jolina van de Marrerik. Sterrenmerrie uit de combinatie Johannes Tjerk. De Fokker-eigenaar is K.E. Bauma uit de Dragster Compagnie. Nummer 71, Jolina van de Marrerik.
Nummer 68 in baan 1, Kayla van der Groenesteeg. De vader is Tiede. Moeders vader is Ulrik. De fokker is PM Bulthuis en J.P. van Tevelen uit Wamel. De eigenares is mevrouw NJL van de Bakpunt West. Nummer 68, Kayla van der Groenesteeg. Tiede maal Ulrik. Baan 2, categorie nummer 155. Janneke van Dulgen. Van vader Schalke 397. Uit de modelpreferente prestatie triple A met een unieke van Anders. Jasper. Fokkereigenaar mevrouw B.H. van Tilburg in Benten en Almen. Het minimum met 77,50. 155.
En dan krijgen we nummer 75 in baan 1. Lieve van de Zomerdijk. De 3-jarige stermerrie uit de combinatie Johannes van Pikkel. De fokker-eigenaar is HAM Smit uit Rochelen. Nummer 75 in baan 1, rubriek 5C, 3-jarige merries. Voor de jury rent mee 156, 156, Wietske, Kronsport, Triple A. De vaders Sjalle, 454, moeder Itzje van Alden, sterrendochter van Meeuwis, fokker en eigenaren. Die geen saproni is, maar je vriend in Middels. Met een mooie nieuwe rijboekje van 8250. Die zijn even een blokje omgekeerd en die komen zo weer terug. Nee, alles staan. Dit zal ook goed ook. Ja, dat was de eerste keer hier toen ook, hè? Dus toen was het even, zijn er veel meer mensen. Ja.
Krijgen we nummer 74 in baan 1, Lara van Oosterburg. De stermer in de combinatie Tjalle Maalweert. Fokker-eigenaar Arie Hoek uit Dragster Compagnie. Nummer 74 staat opgesteld in baan 1, rubriek 5C, 3-jarige merries. In de regel 157, 57. Y. De vraag is Tjalle, 454. Moeder. Akker van het spoorsysteem, standmening van Bente 12. Voor de eigenaar André Udebaai, Michael. De rijproef. Iemand 78,50. Oh, ik kan waaien. Om in de kamer is dit het? Ja, ja. Ah ja, dat weet ik niet. Ik wil er wel bij. Nee, lukt het. Nee. Verdomme, hij zei het. God, zijn dingen. Sneller praten. Je hebt het wel origineel. Ah, ken je hem oké? Ja hoor. Oh, echt samen hoor.
Nummer 70 staat in baan 1, Josephine Utegrachten. Sterrenmedaille, de combinatie Menne maal Alwin. De vakkeneigenaar is de heer M.H.A. Schothorst uit Soest. Nummer 70 staat opgesteld, Josephine Utegrachten. De tweede groep Kroonmens wordt teruggebracht. De derde groep mag zich gereed maken zodat deze kant op opkomen. Geef ik u de volgorde. En die is precies zoals in het boekje staat vermeld. 153, 154, 155, 156 en 157. En dan haal ik ze nog een keer 153, 154, 155, 156 en 157. En dan ben ik benieuwd of er uit deze groep ook nog een paar worden uitgenodigd voor de eventuele modelverklaring later vandaag. Goed. We gaan dus horen via Sabine Zwaar hoe het gesteld is met de kwaliteit in deze tweede groep Kroonmens. Sabine. Veel kwaliteit. Het zijn natuurlijk ook kroonmerries die voldoen aan hoge eisen. En die doen nu een gooi naar het modelschap. Dus in deze rubriek is het de vraag of ze uitgenodigd worden voor de modelverklaring later op de dag. Catalogus nummer 157. Merrie met veel rasuitstraling. Merrie die niet uitgenodigd wordt voor de modelverklaring. Daar zou ze wat opwaartse gebouwd voor mogen zijn en ook de kruisweg met de helft mogen zijn.
en de stapsaldrace Ruud Mollema. Prachtige kroonmerrie, bedankt dat je hier was, maar geen uitnodiging. Dat geldt wel voor de 4 paarden die hier nog volgen. Dus alle 4 merries zien we graag terug in de modelverklaring. Gefeliciteerd! Proficiat, en die zien we later vanmiddag dus terug. Ze krijgen natuurlijk door de penningmeester van de Rosette aangestoken. Nieuw Jansen. Nummer 72, Jacobin van de Oostkade. De 3-jarige stermerrie uit Epke. Moedersvader is Norbert. De fokker-eigenaar is A.J. van Zwol uit de Waarland. Nummer 72, 3 jaar oud, Jacobin van Oostkade in baan 1. Results for event 8A. The numbers 153, 154, 155 and 156 are invited for the model declaration. De wien mevrouw niet? Nee, maar laat maar eens in hoor. Ja. Wat leuke dingen vinden. Ja, dat is altijd leuk, hè? Kom er nou wat bij? Ja, ik vind het goed aan uitdenken, toch? Applaus, dames en heren. Een mooie groep u hebt de Sabine Zwager horen vertellen. De kroonmeesters uit de rubriek AC zijn welkom op dit moment hier bij ring 2, te beginnen met 158.
188 in ring 2, Prinses van de Terpen, kroonde A. De vader is Chalbert, de moeder is Hilde van de Terpen en is van Zaken. Fokker, Linstra de Bommels en in eigen Cabrera, Heber City. Een nieuw momentproef met 77 totaal te worden. En dan gaan we de rubriek 5C op tal zetten, 3-jarige merries. Die willen we in de volgende volgorde graag binnen hebben. Nummer 69, dan 75, 70, 68, 72, 73, 71 en 74. Dus de volgende rubriek 3-jarige merries. ...69, 75, 70, 68, 72, 73, 71 en 74. Dan hebben we de groep weer compleet. Rubriek 5C in baan 1, de derde groep, 3-jarige merries. Welke merries krijgen uit deze groep een uitnodiging voor zowel het kampioenschap, maar welke merries behalen ook het voorlopige kroonpredicaat. Romy van de jury is eruit. Jullie mogen halt houden en dan geef ik het woord aan mevrouw Terpstra.
Romy van der Hof ter Smissen, Kroonsport, triple A. De vader Beert, 11, de Krieger van Noordwijk, de vader Andries, Fokker 11 van de Smissen in Riddergem. En in eigendom bij Liano in Harkema. Ivo Rijberoef met 88 punten in totaal. Dan komen we bij de uitslag van de derde rubriek stermerries. Nummer 74 is een merrie met veel jeugduitstraling die een lange hals heeft, maar misschien daar iets de kap mist. Heeft wel een lichte hoofd-halsaansluiting. Is sterk gebouwd in de bovenlijn, zou iets minder helder in het kruisboog zijn. Het beenwerk is fijn en voldoende droog, dus wel iets sabelbenig in het achterbeen. In draf laat deze merrie voldoende ruimte zien, zou iets losser in de bovenlijn mogen zijn, mist ook iets het ruggebruik. De stap is op dit moment al de beperking voor deze merrie. Deze merrie zet het linker achterbeen helemaal buiten de massa in stap. Dus geen voorlopige kroonverklaring voor nummer 74. Nummer 71, een hele langgelijnde merrie met veel ras, edel hoofd, lange hals, ook veel behang. Merrie zou iets opwaartser in de bouw mogen zijn. Heeft een voldoende sterke bovenlijn met veel lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, verder ook correct gesteld. In het draf zien we een beweging met voldoende ruimte, ook wel buiging in het achterbeen. Er zou iets krachtiger door mogen treden in het achterbeen. In stap laat deze merrie vandaag helaas de tak niet zien. Is kort lang, zou meer door mogen treden in het achterbeen. Dus vandaag is de stap de beperking voor een kroonverklaring. Ja. Dan krijgen we nummer 73. Een jeugdige merrie met een goede rasuitstraling, is horizontaal gebouwd, heeft veel lengte in de hals. Het is een evenredig gebouwde merrie met veel lengte in het voorbeen. Heeft een goede bovenlijn, is iets heller in het kruis. Heeft heel fijn en hard droog beenwerk. In de draf laat hij een voldoende lichtvoetige draf zien. Ook met voldoende ruimte, maar mist daarbij iets de kracht en de balans. In de stap laat hij vandaag toch mist hij iets de regelmaat, dus zou iets meer kracht op mogen tonen vanuit het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag geen voorlopig kroonverklaard. Dan nummer 72, een grotere, iets gerekte merrie, die iets opwaartser in de bouw kan zijn, die ook iets luxer in zijn rasuitstraling mag. De bovenlijn is hier voldoende, beenwerk is ook van voldoende kwaliteit. Merrie laat een ruime stap zien. Zou iets meer lichaamsgebruik ook in de stap laten zien. De draf draaft deze merrie wel met veel ruimte, moet iets meer oprichting laten zien, ook het voorbeen iets verder uitleggen. Ook deze merrie wordt vandaag geen voorlopig kroonverklaard. Dan nummer 68, een hele langgelijnde merrie die de Friese rasuitdrukking mist. Wel heel veel lengte in de hals met een mooie lichte hoofd-halsaansluiting. Is sterk in de bovenlijn. Heeft hele
Fijn en droog beenwerk, zowel sabelbeen in het achterbeen. Stapt ruim met voldoende tact, zou iets resoluter wil treden in het achterbeen. In draf laat je een lichtvoetige draf zien, waarbij je net iets meer oprichting moet tonen en ook iets meer door mag treden in het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag geen voorlopig kroon verklaard. Dan nummer 70, een royale merrie die iets opwaarts in de bouwkam. Heeft wel heel veel lengte in de hals, maar zou iets verticaal in de hals moeten zijn. Merrie zou iets geslotener over de bovenlijn kunnen zijn, is hoog en hellend in het kruis. Heeft fijn en droog beenwerk met hele royale hoeven. In de stap laat hij een ruime, takmatige stap zien, waarbij ook het voorbeen ruim weg wordt gezet. In draf laat hij ruimte zien met een goed achterbeengebruik. Zou iets meer over de rug mogen dragen. Deze merrie wordt ook geen voorlopig kroon verklaard. Daarvoor moet de bovenlijn toch sterker zijn. En dan nummer 75 wordt voorlopig kroon verklaard en uitgenodigd voor de kampioenskeuring. En dat geldt ook voor nummer 69. Dankjewel Corrie voor de uitleg. Van deze groep rubriek 5C 3-jarige merries. En terug zien we vanmiddag nummer 69 en nummer 75 bij het kampioenschap 3-jarige merries. Natuurlijk ook nummer 70, 68, 72, 73, 71 en 74. Ontzettend bedankt voor de deelname. Alleen de nummers 69 en 65, 70 zien we vanmiddag terug voor het kampioenschap 3-jarige merries. Ring 258 is KM. Rallies Deutsche 24 over de kwestie van de ketting. Fokkerken, Bulgingen, Deurningen en Heijboom bij Tineke de Boer in Noordwijk. 158. The numbers 69 and 75 are preliminary crown and invited for the championship. Rubriek 5D mag richting baan 1 komen. De eerste hebben we inmiddels in de baan nummer mei 76. Jill Y. En met de combinatie Tiede. Tjalle. Fokker is, André Idema uit Wijngaard. En de eigenaar is JJA Vrolijk uit Opperen. Nummer 76 staat inmiddels. Staat bijna opgesteld in baan 1. De vierde groep 3-jarige merries.
Ring 2 voor de jury, 160, 160, Victoria van Zomerstade, Kroonsport A. De vader is Norbert 444 uit de moeder Amalia Annie. En die stamt weer af van onder de 76. Vakkeneigenaar Zomerstade BV in Mijns-Heerenland. En een metproef in de indoor 73,5 punten. In baan 1 hebben we nummer 82, de 3-jarige Lopke van de Wiel. Triple A Merrie. Met Alwin. Moedersvader is Duitse.
De fokker is H.J. O. van der Bijl uit Veenendaal. De eigenaar is Willem Lokhorst uit Ederveen. Nummer 82, Lopke van der Wiel. In baan 1. Bij de kroonmennis de Tour 162, maar 165, 600 Verhuis 680, de doorgejaagde van de sterrendochter van de rest Beert 4,5, Fokker, Centimetrische Heilig, en in de Heilige staat in Rensburg. Als je mij ziet komen, ja dan, ik wil best wel die tassen, dit zijn een tassen, heel langzaam, maar dan gaan we AWF Peters gelopen met 78 punten. Onder het zadel in de aangespannen 75.
Ring 2, 164, 164. Zita van Steendans, kroon dubbela. De vader is Peer 411. De moeder Wikkelings 6 van de Kei, sterrendochter van Hengst Andries 415. Fokker. Maren Meijer in Hagervelde en in Nijmegen, Jeffrey en Marianne Mon, Rap City. In South Dakota. Nummer 81 in baan 1. Luca Liefke van de Marblehoeve. Stermerrie uit de combinatie Tiedeman-Thieme. Vakkereigenaar is de heer E. Dolfie Koper-Pomp. Luca Liefke van de Marblehoeve staat opgesteld in baan 1. Rubriek 5D, 3-jarige merries. Tetske van de Meesterhoeve, kroonsport de La. De vader Schalle, 454, de moeder Noes E. en is van Robert 93, vakkereigenaar Eckert 1 Pees. Een AWP Pees, 78 punten.
in baan 1, deze dame. Stermerrie uit de combinatie Marcus, Maal Wimmer. De fokker is S. Roesma uit Drogenham. De eigenaar is R. Martens uit Uffelte. Nummer 79 staat in baan 1. Rubriek 5D, 3-jarige merries. Veronique BK. Transport nummer 162. Vader Reinder 452. Moeder Renske van de Noordwits. Lies Manjasse 366. Fokker Lietse Wielinga en Komersma. In eigen van F. de Jong Haasma in Terna. En een hele net ingelopen rijbehoefte met 80 punten.
baan 1, Lutske van Kolkenlaan. Ster Marriott Ines Deutschen. De fokkerijgenaar is WS Sonnema uit Anjem. Nummer 80. In baan 1. Ik vind wel dat ze er allemaal graag gaan, maar dat is het. Je loopt het zo aan. Dus hier zit ik wel goed, ja. We nemen gewoon voor iets goed doen. Ja. Ik vertellen we Wietske van Hindersier, Kroon de Bala. Vader Bartelen 74 mee. Moeder Berthe van Klavervlei, sterfdochter van Adel 357. Fokkerijgenaar H. Akkerman in Rotstuk Houden. En de tweetal scores van 97 punten, zowel in het zadel als aangespannen in AB en FP.
Nummer 78 in baan 1, Janneke van Schaefer. Timmerman Pier. De fokker is mevrouw J.M. Schaefer uit Zwolle. De eigenaar is W.E. Lokkers naar Hedeveen en mevrouw A. Bloemendal uit Lunteren. Nummer 78. Nummer 83 in baan 1, Jenneke van Dulven. Daarmee de combinatie Tiede, Maltjalke. Fokker-eigenaar is mevrouw W.V.H. van Tilburg, Wijk en Aalburg. Nummer 83 in baan 1, rubriek 5B, 3-jarige merries. De groep compleet naar rondstappen en het moet straks per microfoon het verhaal van de jury aan u verteld door Sabine Zwaaier. Benieuwd of er uit deze groep paarden worden uitgenodigd voor de modelverklaring later vanmiddag. Natuurlijk felbegeerd predicaat eis je daarvoor zijn uitdragingsstrijd. Doch rechtvaardig. En we gaan het vanmiddag met elkaar meemaken of er een aantal paarden verhoogd in graad. Dat wil zeggen hoogst haalbare predicaat voor het modelschap. (64-1) omhoog.
Goed, in spanning wachten wij natuurlijk het oordeel van de jury af en het wordt uiteindelijk gemeld door de voorzitter van de jury, Sabine Zwaar. Ja, dankjewel. Tweede groep kroonmerries. En voor de modelverklaring stellen we de hoogste eisen aan het exterieur, rasbouw en beenwerk. Moet er gemiddeld meer dan 7,5 zijn, gemiddeld. En nou ja, dat nemen we ook een beetje mee in de beoordeling hier. Beweging kan niet meer compenseren voor het exterieur. 159 is een merrie met veel statuur, veel behang, mooie lange hals, goede bovenlijn. Merrie zou opwaarts gebouwd mogen zijn en ook minder hellend in het kruis. De merrie stapt goed. In het draf zou ze nog iets meer balans in de wendingen mogen tonen. Wordt niet aangewezen voor de modelverklaring. Exterieur niet toereikend. Dan gaan we verder met 188. Dat is een evenredig gebouwde merrie die een goede bovenlijn heeft, die meer kwaliteit in de beenwerk zou mogen tonen, ja, ook wat minder week gebouwd zou mogen zijn en de voorbijstand zou wat correcter mogen. De merrie stapt goed, met veel lichaamsgebruik, ruimte en tact. Ook in draf een goed gebruik van het achterbeen. Maar zoals gezegd, een heel sterk bewegende merrie, maar in het exterieur komt ze tekort voor modelverklaring. Catalogus nummer 165 is een grootramige, royaal ontwikkelde merrie met een goede bovenlijn die opwaarts gebouwd zou mogen zijn. Merrie die zou in stap meer ruimte en meer tact mogen laten zien en in draf voldoende achterbeen, iets meer oprichting. Ook geen uitnodiging voor de modelverklaring. Ja, catalogus nummer 160 is een merrie die heel positief opvalt qua exterieur. Een hele moderne, luxe merrie met lang geleid, goede bovenlijn, goede kruisligging en hard beenwerk. Deze merrie heeft een sportpredicaat en om aangewezen te worden moet ze in zowel stap als draf extra overtuigen, minimaal een 7,5 gemiddeld halen. Helaas was dat vandaag niet het geval, dus ook geen aanwijzing. Catalogus nummer 161 is een merrie met veel front, merrie met een voldoende sterke bovenlijn, goede kruisligging. Merrie zou iets meer kwaliteit in het totale beenwerk mogen laten zien. De stap was wat gehaast. In draf zou de merrie meer zweefmoment mogen ontwikkelen, meer ruggebruik mogen ontwikkelen. Bedankt voor de presentatie, prachtige kroonmerrie, geen uitnodiging voor de modelverklaring. Dan catalogus nummer 163, een merrie met veel behang, merrie die misschien iets royaler gelijnd zou mogen zijn, goede bovenlijn, merrie heeft een goede romprichting. Ja, voor de modelverklaring dan kijken we naar het exterieur en dan zouden we het kruis echt minder hellend willen zien. Merrie heeft wat droog beenwerk, de stap had voldoende tact en ruimte, in de draf toont de merrie veel afdruk, loopt mooi op eigen benen, opwaarts. Maar zoals gezegd,
Qua exterieur zien we iets waardoor we haar niet doorverwijzen naar de modelverklaring. Dat geldt wel voor de catalogusnummers 162 en 164. Gefeliciteerd met de aanwijzing. We zien jullie graag terug vanmiddag in de modelverklaring. En dan gaan we weer snel door in baan 1. Want we hebben daar nog 2 rubrieken 3-jarige merries te gaan. Maar we zien nu rubriek 5D rondstappen, 3-jarige merries met op nummer 79, dan 83, 82, 76, 78, 80 en 81. En zo ziet u maar, het kan snel veranderen. Zo staan we in de regen en soms gaan we weer in een prachtig zonnetje. We hopen dat het vanmiddag zo een beetje blijft. We lopen natuurlijk al behoorlijk achterop het programma-schema. We doen ons best. Even een mededeling voor 103 en 164 bij deze komende worden verwacht straks bij de dopingcontrole. 103 en 164. Die beide paarden vragen bij de dopingcontrole. De jury is uit in baan 1 en geeft de microfoon aan mevrouw Terpstra. Ja, dankjewel. De vierde groep 3-jarige stermerries. We vinden met nummer 81. Merrie met veel rasuitstraling, verticale halt, iets neklijn gemist. Is verder correct gebouwd, iets helpt in het kruis. De stap is takmatig en voldoende ruim, is iets Frans in zijn bewegingsafloop voor. Merrie laat een hele krachtige draf zien met heel veel buiging in het achterbeen. Ik zal het voorbeen iets uit mogen leggen. Helaas is de kwaliteit van het beenwerk op dit moment niet voldoende voor een kroonverklaring. Dan hebben we nummer 80, een langgeleide Merrie die iets opwaartser gebouwd kan zijn. Daar wel veel rasuitstraling, iets de edelheid in het hoofd mist, maar wel een hele verticale hals heeft. Correct in de bovenlijn, iets helpt in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, iets gehoekt in het achterbeen. In de stap mist hij toch de ontspanning, toont heel veel spanning in de stap, zou de pas iets correcter mogen afmaken en is op dit moment in het voorbeen te afwijkend. In de draf loopt hij met een iets te hoge rit, mist daarbij ook wat de balans, maakt de pas niet helemaal af. Deze merrie wordt vandaag ook niet voorlopig kroonverklaard. Dan nummer 78, een hele grootdragende merrie met veel grote verticale hals, die iets lichter in de hals mag zijn. Merrie die lang gelijnd is, maar wel iets neerwaarts gebouwd is, voldoende in de bovenlijn, helpt in het kruis. De stap laat voldoende tact zien, maar mist daarbij iets de kracht en het lichaamsgebruik. De draf is voldoende ruim, maar mist wat oprichting. Zet het voorbeen heel ruim weg, maar houdt daarbij de rug iets vast in draf. Deze merrie wordt vandaag ook niet voorlopig kroonverklaard. Dan nummer 76, een merrie met heel veel jeugduitstraling, een heel rassige merrie die evenredig gebouwd is. Ook horizontaal gebouwd is met een
een lichte hoofd-halsaansluiting, een goede bovenlijn, voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is fijn en droog, is wel iets gevoegd in het achterbeen. In de stap laat hij voldoende tact ruimte zien. En in de draf heeft hij voldoende kracht met veel buiging. Ook voor deze merrie geen kroonverklaring. Beenwerk, kwaliteit beenwerk zou weer kwaliteit kunnen uitstaan. Nummer 82, merrie met veel rasuitstraling, verticaal hals die iets meer lengte in de hals mogen hebben, met een goede schouderligging, ook een voldoende bovenlijn. Merrie is fijn en droog in het beenwerk, heeft royale hoeven, stappen zijn correct. In stappen laat hij voldoende tact zien, zou iets meer buigen in het achterbeen en iets resoluter mogen doorstappen. In draf laat hij een goede draf zien met een goed achterbeengebruik. Ook veel zweefmomenten, kan goed schakelen. Deze merrie heeft ook een ABFP gelopen met 84 punten, is daardoor triple A. En mede vanwege deze goede ABFP-test wordt deze merrie vandaag kroon verklaard. We hebben nummer 83, wordt vandaag ook verloofd kroon en uitgenodigd voor de kampioenskeuring. En nummer 79, ook verloofd kroon en een uitnodiging voor de kampioenskeuring. Hier de kroonmerrie stoepnaam 166 van haar 66. Wie zit daar weer van de Pixen? Kroon de Waal. Met de vaders 4, 4, 4, 8. Vanuit de moeder Ziek de Chardonnay en de sterrendochter van de hekstuurlijke prinsesse. Voorgeregenaar de dominee Meinstra dadelijk. Mooie cijfers in de ABFP. Onder het zadel 8,70,5. Aangespannen boer 74,5. Nummer 79 en nummer 83 zien we vanmiddag terug bij het kampioenschap 3-jarige merries. Deze merries zijn voorlopig gekroond geworden. Nummer 82, door zijn goede test is die definitief kroon. En natuurlijk nummer 76, 78, 80 en 81 ook. Zijn bedankt voor de deelname. Gaan we naar de volgende groep, groep 5D. Rubriek 5DE. Driejarige merries. Of event 84 mogen richting de baan komen, baan 1. The numbers 79 and 82 are preliminary crowned and invited for the championship. And number 82 is crowned. The results on event 8C, numbers 162 and 162 twee rubrieken te gaan in deze baan. Declaration. Hoi.
Yveske van der Klein, gekroonde Wala. Vader Meertier, 11, moeder Lopke Joutje, stempreferent. Moeder Svaat Schalke, 397, vakkeneigenaar van de Braan in Vorst. 78 punten voor de Iwop Rijnbroek. Nummer 85 staat in baan 1, Jansje Hester van de Merkskunde. De stemmer in de combinatie Operan, Sapen. De vakkeneigenaar is de familie Hokkema uit Sigterswoude. Rubriek 5e, nummer 85, Janse Hester van der Merkskunde. Hulbrand Maalsa.
Willeke Haag, Kroon, Toerenborg Haag. Waar de Schijfke 4-4, Moeder Zeker Maaike, Kroon, Referent en prestatie op de dubbele Haag. Ondersluit Volker 3-5-3. Fokkerijgenaar EHB Hendricks, Reusel. Met een hele mooie score gaan we P-test op het zadel 86,50 en een aangespannen 83,50. Willeke Haag, 168. En inmiddels komt in baan 1 binnenstappen nummer 84, Liske van der Ridderdijk. Stermerrie, een 3-jarige Stermerrie uit Omer. Moedersvader is Eibert. De fokker-eigenaar is mevrouw A. Duiven en Reninga uit Harthut. Nummer 84, rubriek 5-1, 3-jarige merries in baan 1. Altijd. De telefoon, ik ben hier ernaast staan. Waar zit ik er al bij?
maar die ligt zelf al. Die ligt er al. Ja. Ja. 170. 170. Salvador van Lukkerbijen, kroon triple A. Vader is Hessel, 180. Moeder Akke Setske van Lukkerbijen, sterdochter van Jasper, 366. Fokker Nanne Ozinga in Boil en in eigendom bij Arno Thomassen in Lunteren. De niveau met een totaal van 82 punten. Allemaal. En er staat inmiddels nummer 86 in de baan. Jara van Dulven. De stemmerrier Alwin. Imke van Panhuis. Dus het model preferente prestatie. Triple A Merrie van Jasper. Dat is de moeder van Jara. De fokker is mevrouw W.P.H. van Tilburg, Wijk en Aalburg. En de eigenaar zijn Jeffrey en Mary Ann Mars Ribbs. Nummer 86, 86. ...171, Jara S. van de Sprong, kroon dubbel A, paarden Spier 448, moeder Silke, sterdochter van Brent 413, fokker mevrouw van Kempen, Albersen in Rijksvoort, in eigendom bij de dames Fleur en
Ellie van Kempen-Rijksvoort. Een niveau-proef met een puntentotaal van 77. Met 189 aan het hoofdstel ICC Chrome Sport AAA. De vader is Hessel 480. De moeder Ultje C. Sterk Sport Preferent en Prestatie. Fokker J. en Centen in Netterden in Eigendom bij mevrouw I. en Pen in Heelweg. Met een fantastische score van 93 punten voor de niveau rijproef. FCC.
Nummer 77 staat opgesteld voor de jury in baan 1, Lana van de Kadi. Dubbel A Stermelly, 3 jaar oud. De vader is Tierde. De moeder is Dana van de Kadi. De kroon Sportmerrie van Maurits. De fokker-eigenaar is A. de Boer uit Sint-Johannesgaap. Nummer 77 in baan 1. $169 Wende van de Zunnen, kroon, triple A. De vaders Alwin 469, moeder Jasmijn Z, sterkdochter van Beert 411, fokker Johan Onderdijk in Zwolle en in Nijmegen Rosanne Palermo. Postadres Oude Merde. En een mooie Ivo met proefscore van 82 punten.
Nummer 91, Jantje van Veemhof. Stemmer uit Tieren. Moeders vader is Jesse. De fokker-eigenaar is H. Beun uit Waardenburg. Nummer 91 staat opgesteld. Bijna opgesteld in baan 1. Goed, we zijn toe aan het totaalcensus zoals we dat dan zo mooi omschrijven bij deze kroonmedailles uit de nummer 8D. Schrijft u maar even mee. 167, 170, 169, 171, 166, 168 en tenslotte 189. Ik herhaal. 167, 170, 169, 179, 166, 168 en tenslotte 189. Dat is op dit moment althans de volgorde. En dan waar ik de dame Veronie vanaf, maar van de Karton. En zij gaat samen met bestuurslid de Rosette uitreiken bij deze groep kroonmedailles, die nog wordt besproken door de jury, de heren Bergsma en Van der Meulen en mevrouw Zwaga. Zij bepalen de gang van zaken bij deze kroonmedailles. En benieuwd zijn we natuurlijk om te horen of er ook uit deze groep paarden weer een aantal worden uitgenodigd voor de modelverklaring straks in het middagprogramma. Normaliter is dit welke categorie waaruit die paarden worden geselecteerd.
En we zijn wederom erg benieuwd naar de indrukken van de jury met betrekking tot de kwaliteit in deze groep. Met alle genoegen geef ik de microfoon aan mevrouw Sapieswagen en zij zal u de uitslag melden. Ja, de laatste groep kroonmerries. We beginnen met de toelichting van catalogus nummer 189. Merrie die zeer opvallend presteert in de sport. We zijn nu met een exterieurbeoordeling bezig. Het is een merrie die voldoende jeugd uitstraalt, die we qua exterieur wat sterker en gespierder in de bovenlijn zouden willen zien. En ook het kruis zal wat langer mogen. De merrie die komt wat overtuigende stappen en draven. Fijn dat Merrie hier geweest is, maar wordt niet aangewezen voor de modelverklaring. Catalogus nummer 168 is een merrie als de bewaring komt met veel uitstraling, veel presence. Merrie met veel behang. Zou iets sterker mogen in de bovenlijn en iets minder hellend in het kruis. Ook zouden we de aansluiting wat sterker willen zien. En dat klinkt allemaal streng, maar we hebben de lat heel hoog gelegd en we kijken nu naar een modelwaardig exterieur. Merrie zou ook in beweging wat meer mogen overtuigen, wordt niet aangewezen voor de modelverklaring. Catalogus nummer 166 is een evenredig gebouwde merrie met een sterke bovenlijn, een recht kruis, goede kruislinie dus. Merrie die iets opwaarts gebouwd zou mogen zijn, wat ruimer zou mogen stappen, in draf van goed achterbeengebruik heeft, maar geen aanwijzing voor de modelverklaring. Catalogus nummer 171 is ook een royale merrie die iets rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Merrie heeft een voldoende sterke bovenlijn en voldoende kruisligging, maar zou iets opwaarts gebouwd mogen zijn. De stap is voldoende, in draf toont de merrie veel afdruk en souplesse, maar het exterieur is niet toereikend voor aanwijzing. Dan komen we bij catalogus nummer 169, een evenredig gebouwde merrie met een goede bovenlijn, kruis wat minder hellend mogen. Merrie die iets meer lengte in de hals zou mogen hebben. Merrie die in draf een achterbeengebruik heeft, wel iets in een hoog rimpen blijft draven, maar in stap meer zuiverheid zou mogen laten zien. En dat maakt ook dat we haar niet aanwijzen voor de modelverklaring. Dat geldt wel voor de nummers op tafelvolgorde 167 en 170. Gefeliciteerd, jullie mogen een ronde verder en we zien jullie graag terug vanmiddag. Nummer 87, Jitske Hagen staat voor de jury. Baan 1, de 3-jarige merrie uit Tiede. De moedersvader is Jasper, de fokker-eigenaar is W.H.P. Hendricks uit Reuzel. Nummer 87 staat inmiddels baan 1. Dat was
De groep kroonmens van IJzerdag door met de modelmens.